maken. Met de zo hebben zonder het te merken. Ze meer land bezocht en de zooi konden bewerken. En zo moet dat de mensen slavernij. Ze zijn die zelf die bezocht en kregen het batterij. Om de macht wenst ons van anderen te verdedigen. Maar dacht dat mensen liggen om zijn landen te verdedigen. Nu kunnen we raden wat er toen gebeurde. Hoe hard en egoïsme heel de bom bescheurde. Hoe iedereen treurde om een brute geweld. En natuur werd er nu in de luxe en de geld. En dan van rest nog een enkele mens. Van harmonie en liefde voor een enkele mens. Die vond in deze aarde weer een vrede wil runnen. Want als iedereen het echt wil, moet er wat kunnen. Welke vinden we ontdelen? Willen de wereld ontdelen? Blijven we het hele ontnemen? Ontdelen we die hele boel met velen nou? Vergeet de barbecue niet, hè? Dat wordt daar geroepen. Anders zijn al die beesten voor niks dood gegaan. En dat willen we niet. Nutteloos geslacht op zo'n mooie dag. We gaan er even wat abstracte teksten tegenaan gooien. Ja, toch? Abstract en met dak heb ik het stijl gepakt. En verkapt en vertakt, zodat mijn bijl niet zakt. Dus pak je shit maar in, er zit geen pit meer in. Want als ik dit begin, komt er geen shit meer in het gebied van taal. Ik hou niet van kalme staan, niet van palen. Zit mijn lied verhaal in deze rap-ruimstijl. Want ik heb mijn stijl, laat een verre ruim vuil. Als ik een vette ruim kuil, ja. Het verbaal verhaal kan beginnen. Ik vervoer de woorden en verzin de zinnen die we delen. En ik de vrede kan ontleden om de reden van de zinsnede te ontkleden. Dus vloei de radio met de napalm vallen. Want als ik het neus verhit zat, dan was ik wel die zalm dus kalm. Mijn shit ontstond onder de grond, want ook zonder die stront kom ik bijzonder goed rond. Dus slag je slag vandaag de dag en ik graaf je graf. Als ik jou graag mag, ik schep nu dat zand in overmoed. Want mijn app is een strand in overvloed. Goed, je hebt hoop op een leven na de dood. Maar is het dan niet idioot om dood te gaan? Kloot wel, of je nou verkeerd of wordt vereerd. Dood word je ten zeerste meer gewaardeerd. Wat een zorgen maar acht, morgen komt weer een dag. Weet je deze door de dag niet meer van zorgen mag. De dood waar ik op hoop, die droop en kroop. Laat de mondjes maat van de straat. De pessimist verwijt de ketel wel wat hij zwart ziet. Maar je praat er verder vinden als je nog niet eens een stad ziet. Maar geen stress door secure techniek. Dit is rap, dit is jazz, dit is pure muziek. Ja! Ik dacht je voor, ga maar naar, ik ging je voor. Doe maar naar hoe deze lor het beetje voor, beetje voor, beetje voor elkaar kreeg. Dat jij me aankeek, nadeed, nastreefd en eindelijk nakeek. En afzag, want ik neem een afslag waar ik zelf af mag. En zal mijn eigen levensweg afvragen. Want de weg des levens loopt altijd dood. Alleen degene die afwijken zijn voor altijd groot en oneindig. Maar wat is daarvan dan de zin? Want iets dat oneindig is, heeft dan toch geen begin. En iets wat niet begint, heeft dan gewoon geen eind. Is oneindigheid niets of is niets oneindig? Fuck it, soms denk ik, nu denk ik iets. Maar als ik daar dan over nadenk, denk ik eigenlijk iets. Het is net als dat je droomt, dat je ligt te dromen. Denk omdat je alles door het lichtje toch volkomen. Hulpeloos te slapen in de realiteit. Terwijl een wereld van gedachten je ware leven leidt. Dus meeloper, jij bent pas een echte meeloper. Als je met al die meelopers mee gaat lopen. Door te zeggen dat je mede meelopers meelopen. En ze open op respect van een voor. Voorlopers hopen. Dit is de tijd van originaliteit en degelijkheid en geen fucking vaagheid. Deze tijd bevrijd van criminaliteit en al die wekken schijt en onzekerheid. Dus strijd voor jezelf en een perfecte omgeving. Want directe omgeving is directe beleving. Een gat er in de dag om dat jij erbij stilstaat. Dat jij naar stilstaat en de tijd maar doorgaat. Ja, maar geen stress voor secure techniek. Dit is rap, dit is jazz, dit is pure muziek, joh. We'll be right back.
Van een kleine special tussendoor. Ja, ik hoor alles, man. Jij ook? Nou, doe je ding. Ja, maar anders gaat hij piepen. Nou, ja, weet ik niet. Moet je bij hem wezen? Nee, nou ja. Dan denk ik toch het is van zijn naam maar niet geweest. Want het is inderdaad hetzelfde dan met saai. Maar even hard met de taai vind ik toch wel weer een draai. We horen het geluk, maar chronische flauwekul. Die het even weer verstoort en mijn mooie zijn skul. Dat geloof ik zo, op dat klote niveau. Ik breng het door, ik begon met klakkeloos te gaan. Er is een kopje aan, ik zie de grappen ontgaan. Dunne rode poppen bijna net een trak in mijn baan. Door de mannen die vallen, waar ik tapsen en snapsen. Daar ben ik aan te steken tussen weken zien dat ze. Kijk daar, de gebieden van verdenken en broken zijn vijgen. Onbereikbaar, fokken gezegd dat. We zien het ons nemen recht, de hersenen en vlotten. Dat gelukkig maar in langzaam naar de achtergrond. Ik moet onder bewustzijn, is een fijn in mijn brein. Waar de rode fietsen en drop ik reis voor de gein. En ik kom in de klas, de gesprekken gaan door. We zijn de kans, dus ik kies vandaag een mekker voor. Wat ze zeggen is voor mij dat ook niet interessant. Hele van mijn benen trap, want ik zit hier in Finland. Dus sorry als ik praat tegenover me stond. Maar ik zweef voor mijn eigen wind erom. Check it!